Hi. Joehoe. Maar ik mag wel zeggen, en niks ten nadele van de anderen, hè, maar dat ik wel met het meeste pijn in mijn hart afscheid neem van lieve Rowena. Ja, ik ook. Ja, ik denk dat dat wel voor iedereen geldt. Rowena is vanaf het eerste moment is ze bij ons. En Rowena die heeft gezorgd, op Indeed kwam je binnen, denk ik. En Anoushka en ik zijn niet zo fan van Indeed. Maar af en toe zitten er pareltjes tussen. En Rowena was echt ons pareltje. Rowena kwam binnen en Rowena was happy en vrolijk. En ze pikte alles meteen op. Ze kon altijd, was ze flexibel. We hebben zoveel positieve reacties van alle feestjes gehad. Ik weet dat als we een moeilijk feestje hadden en dan dachten we van dan zei Anoushka, nee maar Rowena is birthday. Oh, oké. En dan dachten we oké, nou dat kunnen we handelen. Rowena die hebben we op een kerstdiner gezien met de dikke drap. Daar hebben we filmpjes van, dus die hebben we altijd als herinnering van Rowena. Maar Rowena die heeft een hele lieve vriend ontmoet. En helaas. Mag ik zeggen van mijn vriend? Ja. Die neemt haar. Had hij zelf ook niet gewild, had ook wel heel graag misschien hier willen blijven. Maar helaas moest hij voor de KLM weg. Heeft hij mooi. Ja. En Rowena ziet er zo tegenop om naar Nederland te gaan. Maar als het iemand gaat lukken om in Nederland een goed leven voor zichzelf neer te zetten, waar ik alle vertrouwen in heb, is het Rowena. Je bent zo positief en zo'n zonnetje in huis. Nederland is lucky to have you. En we gaan je enorm missen. Maar je mag altijd terugkomen. Ja, als hij dan toch niet zo aardig blijft. Ook in september. Mag het zo zijn? Dan mag je altijd terugkomen. Maar ik denk dat ik namens iedereen spreek die met jou gewerkt heeft. Het is een pleasure to have you. Yes. En het was echt geweldig om je bij ons te hebben. En we wensen je super veel succes in alles wat er gaat komen. Ja, dankjewel. Nou, en Saida heeft iets moois voor je. Zodat je ons ook niet vergeet. Omdat je een groene jurk heeft, dan geven we deze. Dankie. Dus als je je gezicht gaat wassen, ja, dan denk je een beetje... Je kan het gelijk gebruiken. Ja, nee. Ja, ik weet, wil je nog iets zeggen? Nee, ik wil niet zeggen, want anders ga ik dan even huilen. Dus liever niet gelijk zeggen. Maar ik wil wel iedereen bedanken voor de lieve collega's, voor de gezelligheid. En I just have no words. I was really happy. No words, actually. Nou, Dankjewel voor alles. wel, maar je bent nog niet weg, we gaan je deze maand nog even zien, hè? Zeker weten. Ja, nou, Nou, fijne avond iedereen. Ik je vind hoort jullie wel wel of je gedaan. gewonnen hebt. Dat hoor je. Ja, nou Ja. sowieso. Stuur een appje. Ja. Bye. Ja, oké. Dag, Lucie. Tot ziens. Ziet